Maar daar houdt het wel heel Maar kan je dus Ik weet niet, maar kom, maar ik heb daar eigenlijk een andere misschien. Ik weet het, goed is maar te leven, maar ik denk ook maar even op. Nee, goed, dan Twijfelen, dan is het even nog niet oppakken. je zoekt even nog een Maar het wordt, het zijn misschien een beetje toch met de wijn. Dat is goed, dan laat ik de ballen even op. Ga ik even snel alles halen. Oh ja, dat is de bakken. Bakken staan niet binnen. Hé, dat is een jonkie op zijn rug. Nee, we kunnen niet te ver, hè? Wat is dat? Dat is ook het paard. Nee, je wacht even.